Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. De Curaçaose minister van Bestuur, Planning en Dienstverlening, Armin Conquet, heeft gisteren aangegeven dat in totaal 2% van de totale bevolking van Curaçao afkomstig is uit Venezuela. Dat zijn andere cijfers dan minister van Justitie Quincy Giricori vorige week aangaf. Die stelde namelijk dat er bijna 10.000 mensen uit Venezuela momenteel legaal op Curaçao wonen. Meer nieuws over de situatie rond de Venezolaanse vluchtelingen. De Curaçaose regering heeft Nederland officieel om steun gevraagd met betrekking tot de vluchtelingenproblematiek. Volgens minister-president Ruggenaat moeten we er naar streven om binnen het Koninkrijk deze vluchtelingen meer humanitair te behandelen. Al voor 10-10-10 is er besloten dat Curaçao een eigen Caribische munt krijgt. Die beslissing is nog niet uitgevoerd, wat betekent dat we nog steeds de Antilliaanse gulden gebruiken. Volgens Alvin Francisco van de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten is het belangrijk dat er binnenkort een beslissing wordt genomen over de invoering van die munt, omdat de huidige munt volgens hem heel makkelijk na te maken is. Vandaag is de derde dag van een actie onder werktijd binnen het Korps Politie Curaçao. Medewerkers van recherche, het arrestatieteam en de immigratiedienst die vergaderen onder werktijd omdat ze daarmee willen protesteren tegen de situatie binnen het korps. Volgens hen moet er een oplossing worden gezorgd voor problemen die al sinds de jaren 90 bestaan. Er is eerder gesproken met minister van Justitie, maar het heeft niet tot een directe oplossing geleid. De vakbonden die gezamenlijk optrekken hopen dat er vandaag een oplossing wordt gevonden en dat de mensen gewoon weer aan het werk kunnen gaan. Een aanrijding gistermiddag op de Julianabrug heeft voor veel oponthoud gezorgd. Van de kant van Punda naar Otrobanda was er een aanrijding op de rijweg en daardoor ontstond er een enorme file. Mensen die aan de andere kant van de brug reden en wilden kijken wat er aan de hand was, raakten ook met elkaar in botsing, waardoor er aan die kant ook een enorme file ontstond. Het heeft enige tijd geduurd voordat het verkeer weer gewoon over de brug naar beide kanten toe kon rijden. Op Aruba is gisteren een 32-jarige man doodgeschoten bij een bar in San Nicolás. Het gaat om Harmon Giricori, die de afgelopen jaren gewerkt heeft als bodyguard van ministers op Aruba. Na de moord heeft een Curaçaose man zich aangegeven bij de politie. Hij wordt voorlopig beschouwd als de dader van de moord. Honkbal, we beginnen op Curaçao, want in de finale van AA hebben de Santa Maria Pirates met 8-7 in de extra inning gewonnen van de Wildcats. En in de playoffs in Amerika hebben de Los Angeles Dodgers met Kenley Jansen gewonnen van de Milwaukee Brewers met Jonathan Schoop. Onderling is de stand nu 2-2. In de Krim heeft een man een aanslag gepleegd op een school. Daar zijn tenminste 18 mensen omgekomen. De man was zelf 4e-jaars student van de school en heeft na afloop van de moordpartij zelfmoord gepleegd. De Russische autoriteiten doen nader onderzoek. Het kopen en gebruiken van marihuana in Canada is vanaf nu legaal. Dat heeft het land bekendgemaakt. Vele enthousiastelingen hebben gisteravond een paar uur in de kou gestaan om precies op middernacht legaal marihuana te kopen in Canada. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.